voorkant is een strook afgedeeld en aan de achterkant heb ik een diagonale scheiding gemaakt en daarin maak ik twee staarten. Een schuifspeldje erin, het elastiekje eromheen en het schuifspeldje er weer in. Verdeel de staart in 5 strengen en begin met de middelste 3. De linkerpluk gaat over de middelste en ook de rechterpluk gaat over de middelste. De meest linkerpluk gaat onder eentje door en over eentje heen. De rechterpluk gaat onder eentje door, over eentje heen. Zo ga je steeds verder. Er onderdoor, er overheen, er onderdoor, er overheen. Herhaal ditzelfde met de linkerstaart. Draai de vlechten losjes om de elastiekjes heen en zet ze vast met schuif- en steekspeldjes. Ook de voorste pluk verdeel ik in 5 strengen. Begin met de middelste 3, links eroverheen, rechts eroverheen. Dan de meest linker pluk, eronderdoor en eroverheen. Dan de meest rechter pluk, eronderdoor en eroverheen. Links, eronderdoor en eroverheen. En rechts, eronderdoor. En er overheen. Ook deze zet ik vast met schuif- en steekspeldjes. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!